Ja, dames en heren, Antilliaanse feesten 2008 met in de hoofdrol de François, die nu de tent is aan het repareren. Zonder veel succes momenteel. We zoeken een schaar. Ja, die echte Antilliaanse sfeer, die Zuiderse zoele temperaturen. En daar is Cindy al, de pinguïn. De François ziet eigenlijk niet meer zitten, maar hij blijft lachen, Oké, met. Dat is Zeg rechts. Maar je hebt nog een vinger. Blijft koelbloedig. Ja, maar niet dat spoed met eraan, hè. En de Pally natuurlijk. Ah, niet te vergeten. Niet te vergeten, de Pally is toch wel die gezorgd heeft voor onze infrastructuur. Waarvoor, dank. Ja, dat is keihard gedaan. Ah, voilà. Hè. En daar Els. Even inzoomen op Els. Die het nog altijd plezant vindt. En waar is Anne? Anne is in de tent gevlucht. Je is alweer een bommetje gaan drinken. Wat is er op, want ik ga de zak mee doen. Ja, wacht even, Els gaat de zak weg. Ja, even weg. Ja, hola. Ik heb een idee. Om te vermijden dat dat kan wegschaven, dus een gatje in, hè. Hou daar nou eens een koord doorsteken en dat ergens hier aan een stang vastmaken. Dan kan dat niet meer wegschaven. Ja. We zien hier Pally zijn intellect op volle toeren draaien. Maar dan niet aan een buis, aan een plastieke tussenstuk, want die buis die trekt er dan Ja, daar hè, op dat plastieke stuk of zo vastmaken. Ja. Dan kan dat niet meer wegschaven. Inderdaad. Oh, ook al. Wacht, zal ik hier dat gatje erin steken, de grote, hè? Ja, de Pally gaat nu een cruciale daad stellen. Kan er iemand een deze vasthouden? Iemand, die paal. Ik kan niet, hè. Ik ben bezig, hè. Ja. Mannen. Daar is de bak. Ja, amai. Dat wil mijn mannetje in belangrijk zijn. Mannen, neemt de EHBO-kit al eens. Ja, de Pally. Sterk. Ongelooflijk, niet waar? Ja, daar is de Pally bezig. Dus daar steken we een knopje in die maat, ja. Dat overlevingsinstinct komt naar boven. Oké. En zo zie je maar, een mens moet niet heel zijn leven in een Giro hebben gezeten voor een beetje te kunnen kamperen, hè. Ik hoop toch wel. Nee, doe even zo. Oh, even de situatie van dichtbij. De knopen in dat we niet gaan door. We zijn hier hilarische toestanden, want we zijn proberen. We hebben hier een zwevende stok en een zwevend zeil. En er is geen contact tussen beiden. Wat Martiaan volgens de handleiding toch een vereiste is. Zal jij dat niet doen? Mooi. En daar de Pally. Het betere knopenwerk. Ja, dat kan niet meer weg. Dat kan niet meer weg, hoor ik hem zeggen. Oké, nou dan die terug op spanning zetten. Ja, opspannen is de boodschap. Ja. Oké, nou de koor iemand. De koor. Oké, ik kon hier nou toch afgaan, hè? Ja. Ik zou zeggen dat dat plastieke tussenstuk. Gerecht wijst met de vinger naar het plastieken stuk. Het plastieken stuk, om het zo te zeggen. Ja. Jullie zeggen, er staat juist naast ons en er is... Ja. Ah, ik had gedacht daar dat dat zo recht mogelijk was. Maar hij gaat altijd naar daar. Ah. In dat bed. Hier is het goed. Die gaan altijd naar rechts. Het einde van het maïs. Moet je op de baan Els gaat op de baan staan. Er komt versterking aan. Met ook wel het barbecue-gerief. Is MacGyver er? MacGyver is er nog niet. Even kijken wat ze daar zijn aan het uitvreten. Volgens mij krijgen we die straks nodig. Ja, wat die al... Ja, dat die maar even wegschaven, hè? Dan komt die toch op spanning. Voilà. Wie zit vast? Oh ja, kom mee. Oké, even stoppen.